Goedenavond, het is zaterdag 31 juli en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een Zeeuwse motoragent is net over de grens in België zwaar gewond geraakt bij een aanrijding met een Belgische automobilist. Het ongeluk gebeurde rond 10:30 vrijdagavond op de N403 tussen Sint-Niklaas en Hulst bij discotheek Lakehouse in Stekene. Belgische krant Het Nieuwsblad meldt dat de bestuurder van de auto de agent door nog onbekende oorzaak over het hoofd zag. Door de klap werd de agent van zijn motor geslingerd. Hij kwam terecht tegen een geparkeerde auto. Dit hooi werd vanochtend in Krabbedijke en Bruinisse ingeladen en naar Limburg gebracht. Als donatie. Nou, in het achterhoofd zit altijd nog 1953. Met de watersnoodramp zijn wij dus ook erg getroffen. Met name dus op Schouwen-Duiveland. Mijn moeder heeft destijds ook met 17 mensen bovenop zolder zonder eten en drinken gezeten. En dat de hulp kwam, dat zit heel goed in mijn hoofd. Ik heb contact gezocht in Limburg van wat is nou de eerste behoefte, waar is nou echt hard gebrek aan. En dat is gewoon eten voor dieren. En deze vracht gaat naar een zorgboerderij en gaat naar een paardenhouder. En die zijn daar maar wat blij mee, weet de Limburgse vrachtwagenchauffeur. Als je naar de gewassen kijkt, aardappels vrot in het land, de maïsbruin, het grasbruin. Het is gewoon echt. We zijn heel blij dat Zeeland, maar niet alleen Zeeland, andere delen van Nederland ook. We worden van alle kanten geholpen. Nou, dan schiet je gemoed vol, dat is prachtig. Voor de Zeeuwen die meedoen is helpen vanzelfsprekend. Ja, waarom niet? Al nu zoveel jaar uit. En ik moet mijn trakkertjes ook nog binnen kunnen zetten, dat ging ook binnen niet meer. Ik zei Pieter, me Hendrik Honenbarg weg doen. Maar was het voor niks, dat interesseert me niet. Ja, aan elkaar een kanaal op mooi doen. Volgende week rijden de Zeeuwen nog eens met 2 vrachtwagens naar Limburg. Als ik terugkijk, hadden we dat denk ik op een andere manier moeten insteken en communiceren. Want de nieuwe regenboogambassadeurs in Capelle deden eerder deze week veel stof opwaaien. Die moesten vanwege hun veiligheid anoniem blijven. Daarbij werd de link gelegd met de reformatorische gemeenschap. Uiteindelijk maakte de gemeente de ambassadeurs alsnog bekend. De SGP baalt van de beeldvorming. Ik denk dat we juist voor deze mensen best wel openstaan. Ook de Bijbelse opdracht is gewoon om goed voor de naaste te zorgen. Je naaste lief te hebben als jezelf. En dat geldt ook voor hen. Volgens Keurhorst respecteert zijn achterban de LHBTIQ+-gemeenschap wel degelijk, maar zijn ze het alleen niet eens met het praktiseren ervan. Ja, het praktiseren botst natuurlijk. Kijk, dat is wat wij op Bijbelse gronden afwijzen. En dat botst. En dat wil men niet. Kijk, men wil tolerant zijn, behalve dat de reformatorische hoek ook een eigen standpunt heeft in deze. En dan is men plotseling niet meer tolerant. Wij mogen dat eigenlijk niet vinden. Dat is het geluid wat je heel veel hoort. Na het zomerreces gaat de SGP bekijken of ze over de gang van zaken nog vragen gaan stellen aan het gemeentebestuur. Het is oogsttijd en dat geldt ook voor de peuters van kinderopvang de Tivoli in Hulst. Ze halen de eerste oogst binnen in de moestuin waar ze sinds april zelf fruit en groente kweken. Maar als je hem zo trekt, dan trek je hem met zijn wortel helemaal eruit. En als we nou alleen een paar blaadjes eraf halen, dan kan die nog verder groeien. Dan krijgen we nog meer. Dit zijn radijzen. Radijsjes, lekker. En daar zit een worteltje aan. Gezond eten en leren waar voedsel vandaan komt, dat is wat ze hier de kinderen bij willen brengen. Dat het niet alleen in de supermarkt te verkrijgen is, maar dat het ook uit de grond komt. Dat het daar ook groeit. Gewoon ook voor de smaken te bepalen hoe iets proeft. Ze krijgen van thuis niet altijd alles aangeboden. Maar dan kunnen ze hier wel proberen en experimenteren. Dus we beginnen eerst binnen met voorzaaien. En hier in de tuin de zaadjes erin doen. En dan iedere week zijn we bezig. Dus ja, het hele proces maken ze gewoon mee. En dat de peuters inmiddels het een en ander hebben opgepikt, leren we van de 3-jarige Cas. Deze kan je echt eten. Dat is een mooi oranje bloemetje. Ja, maar die kan je ook eten. Oh ja? Ja. En hoe smaakt die dan? Aardbeien. Het smaakt een beetje naar aardbeien. Ja. Zo hoort het eruit te zien. Maar dit is het beeld nu.
Voor de tweede jaar op rij gaat de Supercross van Aagtenkerken door corona niet door. Ja, dan sta je hier op zaterdagmorgen voor een hek wat gesloten is met regen in de plassen. En dat is een rotgevoel. Want ze waren al volop bezig met de voorbereidingen. Ook de Trek-en-Trek, die traditiegetrouw een week voor de cross wordt verreden. De tribune stond al, de lichtmassa lagen al klaar, maar toen kwam het onheilspellende bericht. Afgelast. Maar wat nu, met zoveel kosten die al zijn gemaakt? Ja, dat geld dat moet natuurlijk ergens vandaan komen. En daar moeten we met de gemeentes even over in discussie hoe we dit op gaan lossen. Ondanks al die narigheid blijft de organisatie positief. Volgend jaar dan ga ik voorspellen dat er hier een geweldige wedstrijd gaat plaatsvinden. Dat we 's nachts in de feesttent afsluiten om 1 uur met het nummer Oerend Hart van Normaal. Zoals iedereen dat gewend is, zeker weet. Dus dit vertrouwde beeld volgend jaar na 3 jaar weer te zien in Aagtenkerken. Na de harde wind van vannacht bleef er vanochtend nog veel bewolking achter. En vooral in Midden-Zeeland en op Schouwen en Tolen waren nog regenbuien. Maar door de westenwind brak het vanmiddag een beetje open. En vooral dicht bij zee waren er soms mooie opklaringen. Ondanks dat kostte het moeite om de 20 graden te halen. Vannacht neemt de kans op enkele buien van zee ook weer toe. En die kunnen vrij ver landinwaarts komen. De wind neemt iets af en de minimumtemperatuur is 14 à 15 graden. Morgenochtend is er opnieuw een kleine buienstoring. En die geeft weer veel bewolking en op de meeste plaatsen wat regen. Morgenmiddag wordt het aan zee overwegend droog. Landinwaarts blijft er tot de avond nog een goede kans op enkele regenbuien. Maximumtemperatuur morgen 19 à 20 graden en windkracht 3 tot 4 uit het noordwesten morgenmiddag. Begin volgende week gaat de luchtdruk wat omhoog en het geeft vaker opklaringen. Maar het is nog een beetje onbestendig, want vooral landinwaarts blijft nog kans op een bui. De temperatuur is eerst nog onder de maat. Maar vanaf woensdag wordt het iets warmer. En tot zover. Hierna kunt u nog kijken naar Zeeland de Week, dus graag tot zo.